Nou, mijn naam is Tim Reiters. Ik ben 30 jaar en eigenaar van een creatief ontwerpbureau genaamd Ontwerpbureau Reiters. Ja, nou, ik was al van kleins af aan wel redelijk ondernemend. En na het Grafisch Lyceum ben ik eigenlijk direct voor mezelf begonnen als grafisch ontwerper. En nou ja, inmiddels ben ik 6 jaar bezig en ja, de projecten worden steeds groter en gaat goed. Nou, waar ik echt het gelukkigste van word in mijn werk is de synergie met een klant. Als er een goede synergie is en die klant je vrijheid geeft om coole dingen te doen, om mooie projecten te ontwikkelen, dan mooie resultaten te bereiken, ja, waar we 100% achter staan, dat maakt mij gelukkig. Ik heb nooit echt hele moeilijke beslissingen hoeven nemen, gelukkig. Maar ik heb wel een aantal keer toch het besluit moeten nemen om te stoppen, om een samenwerking te stoppen, om samenwerken met een klant of eigenlijk het werken voor een klant te stoppen. Omdat gaandeweg blijkt dat eigenlijk onze visie en onze ideeën over het eindresultaat niet helemaal op elkaar aansluiten. En dan kun je wel denken van, nou ja, ik zet het maar gewoon door, ik doe wat hij vraagt en ik probeer er het beste van te maken, zodat ik aan het einde van die project die factuur kan sturen. Maar uiteindelijk word je daar niet beter van. En dan is het vaak beter om te zeggen van, nou, dan stoppen we ermee. Ja. Zoek een ander bureau, zoek iemand anders die je daarmee kan helpen. En die beter bij dat bedrijf past. Absoluut, ja. Ja. Mijn creatiefste moment is als ik in bed lig 's avonds. Ja? Ja. Dan heb je een notitieblok naast je liggen? Ja, meestal wel. Dan pak ik mijn telefoon en dan lig ik gewoon in het donker na te denken. Vaak tot ergernis van mijn vriendin, want die voelt dat dan wel, dat ik nog bezig ben en dan mijn telefoon pak. Maar ja, ik denk dat 's avonds laat kom ik op de beste ideeën. Ik vind je privé, het plezier met vrienden en energie steken in je vriendin, dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. Ja. En dat staat bij mij ook heel hoog. Ja. Misschien nog wel hoger dan mijn onderneming. Okay. Dus je hebt nooit momenten, of nooit is zo gezegd, maar je hebt weinig momenten de afgelopen 6 jaar gehad dat je even de afgelopen week terugkeek of de afgelopen 3 weken dat je denkt van oei, ik heb even mijn vrienden verwaarloosd, om het zo te zeggen. Ja, nou ja, dat gebeurt natuurlijk wel eens. En zolang dat in 3 weken is dat geen ramp. Nee. Maar als je op een gegeven moment terugkijkt en je denkt, Jezus, wat heb ik nou het afgelopen jaar eigenlijk voor plezier gehad, privé, ja, dan is het een ander verhaal. Ja, nee, dat was moeilijk. In het begin was dat heel moeilijk, omdat je weinig ervaring hebt en dat voelt en ziet zo'n klant ook. Ja. En naarmate ik heel wat projecten gedaan heb en de projecten steeds groter worden, nemen klanten me ook serieuzer. En dat is wel echt heel erg fijn. Ja. Ik voel me hier prettig. Ik ben hier geboren, maar ik ben hier zeker niet gebonden. Er is hier genoeg werk. Ik zie hier ook nog wel genoeg mogelijkheden, maar in de Randstad, daar zijn wel meer mogelijkheden. Absoluut. En ik heb al een aantal klanten in de Randstad en op zich, ja, Amsterdam is 2 uur rijden, dus ja, dat kan ook vanaf hier. Ja. Ja. Dus het is niet uitgesloten, of is het wel uitgesloten dat je zegt, nou, misschien binnen een jaar of 3, 4, 5 pak ik hier mijn boeltje en we schuiven naar daar, of we openen een tweede vestiging, of heb je daar nog niet over nagedacht? Ja, daar ben ik zeker mee bezig en dat is zeker niet uitgesloten dat ik ooit daarheen ga, naar Amsterdam of Rotterdam. Maar zoals ik zeg, het kan ook zo zijn dat ik over 5 jaar nog steeds hier zit en toch daar mijn klanten heb. Je springt zo in de auto en 2 uur later zit je in Amsterdam.
denk dat het vak vormgever, dat zal altijd blijven bestaan. En de digitale revolutie brengt daar absoluut geen verandering in. Die maakt de kansen voor vormgevers juist groter. Ja. En er zijn wel steeds meer mensen met vormgeving bezig. Ja. Omdat het tegenwoordig heel makkelijk is om Photoshop te downloaden en daarmee aan de slag te gaan. Maar ik denk dat ook gaande de tijd mensen eruit gaan springen en zich beter ontwikkelen dan anderen.